Yes, Marius, vandaag is juni de 9e, 2020. Hier bij Strukland, Manitoba. En half buiten maar eindehalf van de regen. De laatste paar dagen dat is buiten aan de blad. Zeg dat er staat buiten aan klas en aan blad. Moeten we wat eten maken. So, vandaar willen we wat van empanadas maken. Je kan dit van zo maken als je wil. Schobelen, eetzaken, nudelen, vlees, rindvlees, heinafvlees, zwienvlees, wat immer je wil. Vers, heel krakelijk. En dat naam zich empanadas. Dat je maar even schijnlijk zijn. Maar immer gaan nu wel wat die maken. En dan nu wil ik je wijzen dat eerst we dan den deeg maken. Dankzij. Oké, nou wil ik je wijzen wat we gebruiken zum deeg maken. Hier hebben we 2 koffel witte meel. Hier hebben we 3/4 koffel kornmeel, beetje smazekker. Hier hebben we 3 eetlepel schmalt. Hier hebben we 3 eier, bloß dat gele, de egg yolks. En hier hebben we halve theelepel zout. Hier hebben we 1 theelepel suiker. En hier hebben we nog 3/4 koffel water. Waar we dan deeg hier, want er opeens veel te veel bij. En dan nu hebben we het alle topen en dan werden we een deeg maken, die deeg snijden. En dan zijn we uit waar we den deeg is gemerkt hebben, dan moet hij nog een halve stunde staan. En dan zijn we uit om empanadas maken. Dankzij. En dan wanneer je schon alles fein durchgeriert, dan fang je aan te kneden. En dan moet je er ook nog mal een beetje warm met water bijjuiten. En dan kneed je den durch en dan je den zo fijn kneden, maar een zeer fijner glatter deeg hebt. En dan moeten we den van een halve stunde staan laten. Goed, dan hebben we den deeg smaak durchgekneed. Door een klein beetje meel even sprinkelen. En dan wordt den een beetje zo, den deeg, en dan wordt den een halve stunde zo staan laten. Gaan deze maar gaan gaan. Dankzij. Oké, dit is wat ik je dan wil wijzen wat we dan alles gebruiken om de empanadas nemen. We hebben hier 3 eetzakken. We hebben hier 2 sippelen. We hebben hier 3 bakkeljan. We hebben hier pimentons en bell peppers. Kleine peperschoten, een rode, gele, groene. Hier hebben we 4, 5, 10 chesnick en garlic. Hier hebben we 3 jalapenos, die worden nog zwart maken met zo torreados. Hier heb ik dan zwienvlees. Dat is wat ze naam porkloin, heb ik fijn gesneden, die waren springbroden. Dan wil we dit andere ook allemaal maken, de seppen wordt je ook springbroden. En dan doen we die weer allemaal maken. So, ik wil 2 soorten van die maken, dat wel een beetje bistec ranchero vlees. En dan ook zo'n chili colorado. En hier hebben we dan nog de zout en de peper, kijk zoveel is dat dan veel. En van alles krijg je dan zoals je wil. Je darf niet die ganze peperschoten maken, plus een halve. Zoveel jalapenos als je wil. So, dit zijn anyways al die ingrediënten, of de dingen wat je er maakt dan. So, dankzij. Oké, dan wil we dat vleesje springbroden. Woehoe! Lekker zacht, fijn springbroden. Oké, dat vlees dat vangt dan goed te worden, dan wordt het bloß een beetje springbroden. En daar hebben we dan onze sippelen, die waren ook nog een beetje springbroden. En hier hebben we onze bunte peperschoten, de bell peppers. Daar hebben we jalapenos, dat schmeckt zwart gerecht, die werden met schaltop alle fijn snijden. Dat heeft een beetje fijn smaak, we zijn leicht. En daar hebben we dat chesnick, ajo, garlic. En hier hebben we een beetje bakkeljan. Nu doen we bloß wat dat vlees goed is. En dan willen we dat alle topreren. Oké, dat vlees hebben we dan nu fijn bruin. Nu wordt het een beetje zo naar zien. Door gaan het dan zo fijn waar een beetje dicht gehad. Dan kan het een beetje te diep schuiven. En dan willen we de sippelen een beetje bruin broden. Lekker start. Zo. Nu wordt de sippelen een beetje bruin broden en dan wordt het even wat je hier maakt. En dan het nächste dat we dat chesnick te maken. Zo, waar we dat hier smaak maken. Een minuut of 2 laten durchbroden en dan wordt het even. Dan het nächste dat we de peperschoten te maken. Waar we dat durchbroden. En dan fijn er 2 minuten. En dan vandoor weer. En dan doen we de bakkeljan er nog maken. Dat doen we helemaal zo meer het laatste. Die broden gelijk lang durchbroden. En dan doen we nog de jalapenos wat ik had gerecht. Die zijn al goed gebakt. So die doen we dan ook al te laat, ganz te laat maken. En dat nu nog helemaal een beetje durchbroden. En dan gaan we het alle durchrieren. Nou wil we nog een beetje peper. Zoveel peper hier aan het liggen. Zo staat. En dan nu zijn we meestal uit om dat vlees en alles tegenaan te rieren.
Oké, dan zijn we nu rijdt dat alle tegenaan hier. Dat vlees en alles. De eetzakken hebben nu ook al zo mee gaan. En dan wordt hij ganz gelaat smaken. Ik heb dit alle. Daar hier, dus dit check hem al daar. Dat lijkt wat wij zijn empanadas geven, nee. Dus dat. En dan wordt er een kleine beste boterham kijken. Zoals het staat. En dan wordt een klein beetje uitgesproken. Hoe als je dat zo mee. En als je een beetje uitgesproken dan wordt het een beetje smaken. En dan worden we nog een klein beetje zout maken. Ik word nog een klein beetje zout maken en dan begon een beetje smaken. Die wil het niet te zaltig. Hier is dit nog een beetje zout. Dan doe je nog maar een beetje smaken. En dan dat is niet zaltig genoeg als te zaltig. Zo. Ja, nu waren we nog helemaal een beetje uitgebroken van een stuk. 10 minuten of zo en dan vandoor weer. Oké, wat ik nu gedaan heb, nu heb ik de helft eruit geschapt. Dat zei je zijn, ik heb hier nu een klein kroepje. Toen heb ik de helft van het vlees eruit geschapt. En nu wil ik zo'n chili colorado saus. Dat gaat hier nu uit naar het kroepje. Nu wil ik dat een beetje uitgebroeden, maar het fijn uitgebroed is. En dan willen we nog zo'n stuk maken met chili colorado, niet plus zo'n staat. Van alles wil ik van die maken. Zo, ik laat er wat zeer schijn smaken. Zo, chili colorado en dan zo'n bistec ranchero empanadas. Zeer schijnlijk wordt het doen. Dit hebben we dan nu uitgebroden en dat is dan zo'n, waar we dan merken te zo'n chili colorado. Dat is wat we dan merken ook nog voor onze empanadas. Riecht aber zeer schijn. Dat laatste is ons chili colorado als rijdt. Zo, nu gaan we in deze rijdt merken. Empanadas merken. Oké, dan werden we mal aufhangen zo'n empanadas te merken. Ik neem er dan einer konsistiert, eine Hand oder wir haben so ein Brot schafft. Bloß nicht das Lot an der Kant ausscheren, bis es steht und dann den Top backen. Passt es schon schlecht und dann ist das. Kijk mal dat. Eins mehr viel kleinere. Und das zit auch sehr strong. Aber dann macht ja ein ganz normal, hier so eine kleine gesmerken. Es wird lieber ein klein bisschen rater. Nu kijk mal dat. Bloß sehr Geschmack. Nur heb je nog een wezen, den wir dann, als extra dann das kleine Boltjes merken und dann da wir ein bisschen, wenn wir Tortillas rollen doen. Oder wenn je dat nicht will, dann doe je dich uit rollen und dann direkt ik die met het schaapje. Ik neem het stil los, dan doe je met het schaapje, ze staat rond de koller smerken en dan doe je ze staat. Schau sehr fijn, nu kijk je maar waar. Nu waar dit, hier waar ze staat, plus niet lood aan de kant ausscheren. Waar ze staat. Kijk je maar dat. Ik weet je haar maar doen. Daar, kijk ze staat. Sehr fijn. En dan laten we den even naar even ze staat. Daar, en dan doen we den met de vork, dat je dan een beetje verduwt, dat een beetje stroom zit. Daar, kijk maar dat. Graag zo staat. Hebben we nu al 3 sterk. Daar. Dus dat worden we dan alle merken. Ja, dankzij. Oké, wat je nog eerst weer in dit hier, dan brokken we bloos dat hele van mij. En dat witte hebben we even gehouden en dat wordt we dan nu brokken. Dat witte van mij, dat doen we met een penseltje, die alle een beetje zo even penselen. En dan merkt u dat sehr crispy, het is knusprig. Sehr fijn ruis van boven. De alle een beetje, zo staat even penselen met zijn witte van mij. En dan doen we den oven opheffen met 400 graden en dan bakken we die wat die fijn bruin zijn en dan zijn die ruid. Dankzij. Daar, nu kijk je maar daar. De eerste soort van carne con chili colorado is nu ruid. Empanadas. Empanadas con carne de chili colorado. Sehr fijn. Oh, kijk hem zo einfach extra. Dan merk je een kleine bolletje zoals dit. En dan dek je een klein beetje plat rekken. Dan dek je hier een meel, een klein beetje, dus dat melig merken. En dan doe je uitrollen, dus dat. Zo zeer fijn. Dan durf je niet lang dehydrollen en de aftrekken en dit en dat en dat. Bitte zoals je wordt tortillas merken. Kijk hem dat. Ga je een ruid. Op die nächsten doe je start. En doe je een klein beetje meel bij een beetje aan. Daar, kijk maar dat. 1, 2, 3 en dan. Daar, kraak de start. Daar bij een beetje meel gaan en doe een beetje. Ik wil hier nog maar een beetje meel aan doen. Kijk maar dat. Sehr einfach.
Schau, wenn ich mal besser mal die Kamera nicht anhabe, aber da, check mal dort, perfekt. Wir sind vielleicht nicht 100% rund, aber hey, wir zielen immer dort wat change maken, nicht bloß immer dort Strom zetten. Ich würde lieber wel een Feierkontje in Panada haben, wo der change maakt aus dem Strom, aber wo der nicht change maakt. Du, check mal dort. So einfach. Boltjes merken. Hier ein bisschen Mehl, ein bisschen andocken und dann ein klein bisschen Stert. So, der Mexikaner dort, sieh, halt da. Híjole, das schaut jetzt einfach schön, wie viel hier bloß nach mexikanischer Musik. Musica ranchera. Híjole, mira nomás. Gut, kijk mal an. Nu moet je van vlees stoppen en dan de topline en dan... Ahí está. Perfecto. Gracias. Okay. Nu hebben we onze empanadas fertig. Ik heb het recept gedobbeld. Wat ik eerst wijzen deed, dat ik dobbelen. En dat heeft me hier 32 empanadas gegeven. Ik heb hier 16 van carne con chile colorado en 16 van bistec ranchero. En nu willen we mal proeven. Maar ja, dat heeft me gelukt. Ik heb die gebakt. En dat duurt about 20 minuten. Ik doe 400 graden. Ik doe die 10 minuten bakken. En dan doe ik de ploot draaien. En dan doe ik de helemaal 10 minuten bakken. En dan zit het gesisteerd. Zeer fijn. Nou ja, dan willen we die empanadas mal smaken. Ik heb hier carne con chile colorado. En dan hier hebben we bistec ranchero. Nu willen we die mal smaken. Zoals ik immer zei, we hebben dankbaar zijn dat God ons gezegend heeft dat we alle dag zo te eten hebben. En ik ben ook dankbaar dat al jullie vrienden wat ik heb. En nu willen we zijn. Dit is dat bistec ranchero. En ik heb er nog uitgemerkt met jalapenos, met dat zoetig en alles te maken. Ik gebruik een klein salsa toe. En hier wordt nu om de carne con chile colorado smaken. Die voilà. Dit smaakt fijn. Dat is een beetje picoso, wat ik lekker te staat. En dit is carne con chile colorado. Bloos goud. Merk dat ook. Hier van Strukland, Manitoba. Merk dat ook. Dat wordt in zeer schön smaken. Dankeschön.